We zijn hier in het Maasveld en dat is een zorgcomplex. En dat ligt ten zuiden van de oude kern Heugem. Inmiddels is het verbonden met de woonbebouwing eromheen. Het is een voorbeeld van moderne zorg. Dat wil zeggen, de tijd is voorbij dat mensen met een handicap, een geestelijke handicap, in een gesticht werden opgenomen. En dat ze geïsoleerd van de rest van de maatschappij hun leven moesten doorbrengen. Dit is een heel open systeem, waar veel ruimte is voor de ontwikkeling van mensen met een handicap. En waar veel tijd wordt besteed aan recreatie, aan kunstzinnige vorming, aan vrije tijdsbesteding en wat iets meer zei. Nou, dat gebeurt allemaal in een complex dat we hier wat nader gaan bekijken. De opdracht was om van de oude paviljoens die hier stonden, waar veel cliënten in vrij kleine ruimtes woonden en het een naar binnen gekeerd plan was, de cliënten meer ruimte te geven, de woningen naar de wijk toe te leggen en het binnenterrein te openen zodanig dat onze cliënten hier ruimte hebben, maar ook om de verbinding met de buurt te leggen. Maasveld is eigenlijk een kleine maatschappij voor mensen met een beperking. En dat betekent dat de mensen hier wonen, maar dat ze hier ook werken, dat ze hier recreëren, dat ze hier verblijven. En als je het hebt over wonen, dan heb je het ook over zingeving, over een zinvol bestaan. En een zinvol bestaan krijgen die mensen doordat zij hier onderdeel zijn eigenlijk van het hele proces wat hier gaande is om dit draaiende te houden. Het is natuurlijk een herontwikkeling van het hele gebied. Dus de woongebouwen die liggen aan de kant. Daarachter ligt nog een boerderij. Daar worden de dieren verzorgd, daar worden plantjes geplant, daar wordt fruit geoogst, daar wordt jam van gemaakt. Hier zit een restaurant, er zit een bakkerij in en daar helpen de bewoners mee met broodbakken. Dat brood wordt ook gewoon weer rondgedeeld. Daar in dat gebouwdeel daar zitten zorgvoorzieningen, daar zit een zwembad in, daar is een tandarts, een dokterspraktijk. En aan de andere kant is ook nog dagbesteding. Het zijn natuurlijk wel mensen met een beperking, dus je moet goed nadenken bij het ontwerp van zo'n gebouw hoe dat die mensen zo'n gebouw kunnen benaderen. En dat is een heel belangrijk onderdeel geweest van het ontwerp van dit gebouw. Een gebouw wat alzijdig is, met verschillende ingangen. Mensen kunnen zelf kiezen welke ingang ze willen gebruiken als ze hier moeten zijn. Want dat heeft alles te maken met het beperken van prikkels. Dat jij geconfronteerd wordt met wat er om jou heen gebeurt. Niet iedereen kan daar even goed mee omgaan, dus mensen moeten zelf kunnen kiezen welke route dat zij nemen om op hun plek van bestemming uit te komen. Dus dat soort fijnheden zijn eigenlijk gedurende het proces wel onderdeel van een gesprek geweest. Qua materiaalgebruik hebben we gezegd, hoe gaan we daar nu mee om? We hebben uiteindelijk gekozen voor juist hele rustige kleuren en materialen. Ook weer, dat heeft mee te maken met die prikkels. En door middel van iconen worden functies geduid, omdat niet elke cliënt kan lezen. En zo'n icoon is wel voor alle cliënten gewoon leesbaar. En dat kan je ook terugzien op verschillende plekken in dit gebied. En nu wonen we hier met ongeveer 250 cliënten met heel veel plezier. We zien dat het is gelukt om een verbinding te leggen met de wijk om ons heen. We zien dat onze cliënten zelfstandig van de ene naar de andere locatie kunnen lopen, omdat het terrein overzichtelijk is. Het is open, het is een gestructureerd terrein. We hebben hier geen verkeer meer, anders dan onze eigen mensen die hier moeten lopen, waardoor we eigenlijk midden in een woonwijk ons terrein open hebben gesteld naar de woonwijk toe, maar evengoed de beslotenheid hebben gecreëerd die onze cliënten nodig hebben om hier een zelfstandig leven te leiden.
gaat hier om een illustratief voorbeeld van moderne zorg. Zorg voor mensen die zorg ook echt nodig hebben. En waar onze maatschappij geld en tijd voor over heeft om die mensen toch een zeer levenswaardig en aangenaam bestaan te verlenen. In dit project is dat gelukt op allerlei manieren. En dat is een waardevolle toevoeging aan de stad Maastricht.